De oorlog heeft het kind in je verbannen, genegeerd, gemarteld. Je ontsnapte aan je kinderjaren, toen empathie en heel een intens verliefd stel was. Dat oorlogskind, dat verbannen kind, leeft voort, onherkenbaar in verschillende gedaanten. Niemand ziet het, niemand begrijpt het. Het domineert je, het stuurt je aan, zelfs na 63 jaar. Die verloren kinderjaren verlangen soms naar de hardwaaiende wind. Ze schommelen zich zacht in een eenzame wereld. Je blijft dromen als kind terug te keren.